Wisselend Fries succes op WK reedrieden. Onbegrip bij spelers na ontslag Alfons Arts. En Siberische omstandigheden bij ONS Chin ACV. Dit is de sport van Manje 24 maart. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ik nog omtinken van het zontjejerige toptalent Revan Amin. Want wat wordt het? Arsenal, Anderlecht, PSV of bloot hij toch gewoon bij Sportclub Heerenveen? Revan Amin had de clubs voor het uitkiezen. En hij zit voor een drege kar, maar gelukkig helpt zijn familie hem erbij. Oh man, kan nooit. Ik wil graag hij blijven bij Heerenveen. Dus ik vind het een beetje vroeg op die leeftijd, hij is weg naar het buitenland. Ja, dadelijks meer over Revan Amin. Nou eerst alles over het WK reedrieden in Sochi. Want het reedrietseizoen zit er nou op. De rieders kunnen op vakantie om haar aansen weer te rieden op het hele wichtige Olympische jaar. Op het WK afstand kwamen verskate Friezen of importvriezen, zou je wollen, in actie. En de ene ging tevredener naar huis als de oren. Zo is daar Sven Kramer. Na zijn goud op de 5 kilometer treft hij zijn meerdere op de 10 kilometer in een orenvries. Jorrit Bergsma van Oudenboon. Hij wint en is blij. Het is dan wel lekker dat je ongeveer weet wat je moet rieden. En ik heb het gevoel dat het net onmogelijk was. Het gevoel, ik ben nog wel wat ziekje deze week, maar ik pakte hem er wel goed op. En de rondjes die ik rieden, die pakte ik wel makkelijk. Dus dat was een goede rit. Niks ten nadele van Jorrit Bergsma, maar ik heb hem wel eens Battlefield. Maar ik moet zeggen dat ik net super ontevreden over die 10 kilometer ben. Ja, natuurlijk, ik verlies hem en ik ga hier voor de winst. Maar ik moet als eerste, ik heb geen tegenstander. En dat mij uiteindelijk geen excuus was. Maar dan neemt ze toch wel mij en dat is een beetje ongemakkelijk. Maar aan de hand van de 10 kilometer die ik dit hier rijden heb en hoe dicht ik nou bij de jongens zit. En ik versla zelfs Bob. En hoe dicht ik bij Jorrit zit, dan ben ik net super ontevreden. De heeft hem alleen weer feliciteerd of net? Nee, zeker. Goed. Dat je erbij. En goed, we zijn concurrenten, maar we zijn collega's. Maar hij is de pest al in. Dat is nog zacht uitdrukt. Kramer wint nog wel goud op de ploegachtervolging. Marit Leenstra is helemaal net tevreden over haar 1000 meter. De eerpring ging eigenlijk heel goed. En de eerste ronde verpruts ik het. De eerste bocht van de eerste ronde die er al heel slecht. Dan maak ik net genoeg snelheid en dan maakt het net meer goed in de rest van de race. Zij sluit het WK Dogs Fleurig af met een gouden medaille op de ploegachtervolging. En Fleurig is helemaal iedereen wust. Ze grossierde in goud en zilver de Arroene Wieken. En is dan ik blied. Elke afstand op podium, of goud of zilver. En ik had er van tevoren bijna niet van durven dromen dat het zo goed zou gaan. En, het is natuurlijk fantastisch om je seizoen zo af te sluiten. Het was een super seizoen en een seizoen het beste uit mijn carrière tot nu toe. En ik kijk er met heel veel trots en heel goed gevoel op terug. En het was top. En nu ga ik lekker vakantie vieren en houden. En dan gaat het over een kleine maand gaat het vizier op de Spelen. En dan hoop ik hier over een maand of 10 weer zo goed in vorm te zijn en hopelijk weer zo huis te houden. Thijsje Oenema helle haar doelstelling net. Op de 400 meter wordt ze vijfde. Ze baalt duidelijk. Nou, zo leek ik bedacht om nooit meer vierde te worden. Maar dat was net mijn bedoeling om vijfde te worden. En daar ben ik nou voor en daar baal ik best wel van. Ik heb gewoon de eerste omloop gewoon het genoeg. En dat is het op laten lezen. Alleen nog, dat maakt het vol uit van iedereen maakt het fout. En alleen nog, dit week krijg ik ook net genoeg. En Margot Boer wie ik net gelukkig op haar 400 meter. Ik heb mijn best gedaan en ik heb probeerd zoveel mogelijk uit te rusten en toch scherp aan de start te staan vandaag. En het zit gewoon niet meer in. Mijn benen zijn gewoon slap en zijn gewoon leeg. Dus het is niet anders. En dan nog Jan Smekens. Wollen medaille voor hem, brons. Maar hij hoopt op meer. Ja, er staan wel Olympische kampioenen en meervoudige wereldkampioenen voor me. En, ik heb de snelste tijd van de dag gereden waar ik gewoon blij mee was. Alleen uit de tweede race. Als leider in het klassement beginnen is nooit heel makkelijk. En ik maak een foutje in het begin van de tweede race en dan is het gezien. Ja, dus is zonde en daar baal ik ontzettend van. Alleen ik moet nu blij zijn met een derde plek. En volgend jaar gaan we weer voor die podium natuurlijk, voor die hoogste plek.
Gaan we naar Cambuur, want de meeste Cambuurspelers begrepen het ontslag van trainer Alfons Arts net. De selectie had een weekend vrij hongen en kwam van de morgen voor het eerst weer bij elkaar. En voor de meesten kwam het op non-actief zetten van Arts als een grote verrassing. Van de morgen om 10 uur werd de Cambuur-selectie als groep op een hicht gesteld over het ontslag van Alfons Arts. De directie vertelt onder oren waarom deze drastische beslissing nam is. Als de spelers even later op het trainingsveld staan, wordt er nog volop op praat. Want de meesten zeggen het ontslag net onkomen. Ja, ik was dus wel geschokt. Nou ja, kijk, ik snap de frustratie van het bestuur. Ze hebben het vanochtend uitgelegd en ja, dat we wisselvallig presteren, dat is wel een feit. Alleen ja, alles was nog mogelijk en het was allemaal nog, we konden de doelstelling nog halen. En dit vind ik dus wel heel bijzonder. Ik was even sprakeloos, want ik dacht van, ik had het nooit verwacht eigenlijk. Het is, ja, hier was nog 2 maanden en ik denk dat als je ergens aan begint, dan moet je het ook afmaken, denk ik. Nou ja, ik heb het zelf niet gedaan, maar ja, dus als je van de clubse kant kijkt, dan zullen er vast wel redenen zijn waar je denkt van nou oké, daar kan ik wat mee. Maar ja, ik heb het zelf niet gedaan. Vretemoorn krijgen alle spelers een persoonlijke sms van Alfons Arts, waarin hij schreeuwt dat hij per direct op non-actief zetten is. Ik kom net bij de club vandaan waar ik te horen kreeg dat ik per direct vrijgesteld ben van werkzaamheden. Wat inhoudt ontslag. Dit komt straks naar buiten via de pers, maar ik wilde dit jullie zelf mededelen. Kom komende week afscheid nemen. Groeten, Alfons. Komt het ontslag voor de spelers als een grote verrassing? Assistent-trainer Henk de Jong wist het toonsje eens al. Toen hebben we met z'n beiden begereld erop en die wie vrij duidelijk. Of duidelijk, die jongen dat de raad van commissarissen en dergelijke bij elkaar zoeken komen in gesprek. Nou ja, dan weet je in principe wat nou. Zo ben Alfons en ik voortgang. Nevens voorzitter Ipe Smit is Cambuur dit seizoen viesten te wisselvallig. Vooral het contrast tussen thuis- en uitwedstrijden is groot. Daarbij wie het verlies in de uitwedstrijd van Vlienwieke Manje tegen Fortuna Sittard de bekende drup. Alfons Arts is bot teleurgesteld en wil net van de microfoon reageren. Dat liet hij u per sms weten. Ik reageer voorlopig nergens op. Ik zit zelf nog met een aantal vragen. Want de reden die de club mij heeft medegedeeld, kan ik helemaal niets mee. Assistent-trainer Henk de Jong en ik verskate spelers hebben wel contact gehad met Alfons Arts. Ja, natuurlijk had ik contact met Alfons. Ik vind het heel vervelend voor hem. Hè? Maar ja, hij zei het zelf, ja, dit ben ding die kan ook komen als hoofdtrainer. En ja, we moeten nou wel verder, hè? Want dat wordt wel verwachten van u. Maar begrijpt hij het? Nee, hij begrijpt het net echt. En dat is ik lastig om te begrijpen. Maar zoals dan met de directie praat, ja, dan weet ik hoe de wedstrijden. De directie komt net op trainen, we trainen geweldig. Maar weet ik om wedstrijden, wat bied je de meesten? En dan hebben we toch met z'n allen, hebben we toch te kwadsketten. Ja, ik heb hem nog gesproken zondag. Ja, het is heel vervelend. En hij had ook gewoon gehoopt om hier gewoon goed weg te gaan al die jaren, door de voordeur. En daar baalt hij wel verschrikkelijk van dat dat dus niet zo gebeurd is. Het is maar de vraag of de directie met het ontslag het gewenste effect realiseren zal. De meeste spelers zitten nog maar in soort vragen en vielen haar verantwoordelijk voor het ontslag van haar trainer. Ja, dus wij dragen allemaal mee in de prestatie natuurlijk en misschien wel het meest. Ja, en dan wordt de trainer de dupe en ja, natuurlijk raakt hij dat. Dan denk je wel van ja shit, bijvoorbeeld tegen Fortuna was dan een druppel waarschijnlijk. En ja, dan voel je wel kut. Als dan een trainer ook weggaat, dat voel je wel echt schuldig. Ja. Ja, natuurlijk. Ik bedoel, als de trainer wordt weggestuurd, is het nooit alleen de trainer zijn schuld. Dat zit hem ook bij ons en ik hoop dat iedereen dat ook beseft. En nu? Ja, nu moeten we verder. Hè. We zijn nog genoeg wedstrijden te gaan en ja, je moet ook niet te negatief, want zo beroerd zijn we er ook niet voor. Als we gewoon een paar wedstrijden winnen, dan zijn we er helemaal bij. En ja, we moeten gewoon het seizoen goed afsluiten. Henk de Jong en Jan Bruin nemen de taken voor de rest van dit seizoen oer van Alfons Arts. Joert is de eerste dag, dat zei de training doggen. De training had net een soort omhakken. Pas morgen gaat het vizier richting de wedstrijd in Almere City. Al lid de Jong wel troskiemerje dat hij wat verrooien zal. Voor ons en ik had zelf ook wel aan dat wij 2 totaal verschillende trainers binnen. En ja, mijn persoonlijk, ik hou van aanvallen. Jan Bruin houdt van aanvallen. Nou, dan moet ik een beetje, dan moet je wel goed zien wat is mogelijk. Je moet net een oorzel ding doen natuurlijk. En wij zijn aanvallers en ik ben net bang om te verliezen. Maar je hebt door wat meer risico's te nemen? Nou, dat weet ik net. Maar wij zien wat lietse verschilletjes maken, maar dat mat ik. Maar als wij ze terug in de nood, dan lezen wij de 3 wedstrijden niet uit. Dan ben we de kortzittende trainer van Cambuur. De kworballers van LDODK bin Takomir ek wis van een plak in de Kworbal League. Ze spelen haar sneun veilig. Al kregen ze in Sassenheim wel een flink pak op een beurlig van top.
De thuisploeg woon met 30 zoontje. In de eerste helft kon LDODK nog aardig bijblijven, maar Nijtskoft wie er geen houden meer aan van de ploeg van trainer Jan-Sjoerd Pol. Maar omdat Koog Zaandijk, de ploeg van oud-LDODK-trainer Gerald Aukes, woon van Nick, wat nou het Grenzer Nick een beslissingswedstrijd spelen, deed er snel is het degradant en LDODK bloot in de Kworbel League. De Friese voetballers Theo Timmermans en Jelle Wagenaar maar op ziek naar een oren werkjouwer. Haar club Veendam is Joert failliet verklaren. De Grenzers binnen net in slaggen om het nedige bedrag van 1 miljoen euro bijna te krijgen. Daarmee verdwijnt Veendam uit het betellen voetbal. Van Cambuur had het dan weer positieve gevolgen. Zij doggen weer volslijn mooi om de titel, want ze staan nu virtueel tweede op 3 punten van koprenner Sparta. Technisch directeur bij Sportclub Heerenveen, Johan Hansma, had takom toonsje een persoonlijk peteer met Rajiv Laparra. De onvoller had vlien wieke sneun onder invloed van alcohol een onreding veroorzaken. Van Laparra rekken toch nog onbekende oorzaak de macht over het stuur kwijt en riet in een beermoon. Toonsje werd bekend of Heerenveen nog actie ondernemen zult van Laparra. Onder Siberische omstandigheden water op gewoon velden dit weekend toch gewoon voetballen, zei ik in de haatklasse. ONS Snits is mij nog 8 wedstrijden te gaan de koprenner. En dit weekend weer een pittige chinstander, de nummer 5, ACV uit Assen. Mooi een gevoelstemperatuur van min 20 betreden beide Overtoon het veld. Gewonnen wij krijgen spelers geen tastemming van een maillot, maar een orenkleur als het broekje. Maar dat mocht vanwege het koude waar deze ene keer dan wel. ONS Nits is zo goed als fit, alleen nog Sander van der Heijden had nog les van zijn hamstring en begint dus als assistenttrainer op de bank. Martijn Rozenburg, Goedhart bij de spits. Jurien Bos, Mark de Vries dus nog altijd op de bank. Rozenburg, Mart Scott. En de eerste kans noteren we voor ONS Nits. Kanske van Rozenburg na 4 minuten. Corner van diezelfde Rozenburg. En een kopbal, een aardige kopbal daar van Ale de Boer. Wordt van de Lina hellen. En dat de keeper van ACV wie kansloos. Bloot nog een cornerroer. Het kwartnaam. Rozenburg naar Goedhart. Goedhart naar binnen. En uithelling misschien. Nee, waarom lezen naar Herder. Zo, lekker doelpunt. Arnold Herder in de kruising. Keeper Groothoff kansloos op dat prima schot van Arnold Herder. Goedhart laat het goed hebben waarom. Arnold Herder twijfelt net. En krult hem haast in de winkelhaak. Doelpunt 1-0 ONS Nits. ACV. En een heel soort kansen hoor nog in die eerste helft. Door de Wien bloot deze bal dan nog binnen. Goedhart. Zit op Zagerocht in de voeten van Robert Pomstra. Pomstra maar stekpaasje. Of wat is dit? Een schot op goal. Ja, daar komt dan die Wien onder. En dan had de keeper van ONS Snits, Ale Geert de Vries, daar nog alle moeite mee. Ale de Boer in die wel mooi Philip Ties. Dat tot dan net zo heel toek. En dus de vastzet er nog. Dan in de spits van ACV, Mark Maring, nog haast bij. De vastzet van deze Philip Ties. ACV dan, in de tweede helft. Bal bloot ter Lissen. En een aardige mogelijkheid er. Van Arie Rozema. ACV lint nog net zo'n heel soortje in die tweede helft. Maar ja, het is nog altijd een 1-0. Dan heeft hij zelfs nog van alles in gedachten. En dan dit schot. Maar ja, dit schot van Edu de Jong Rosa. Nee, ACV lint net zijn volle chien. ONS krijgt dan wel een grote kans. Kuti Gonçalves had eigenlijk de 2-0 op zijn pantoffel. Maar hij mist. Maar ACV krijgt geen kansen meer. En dus wint ONS Nits dit toch wel belangrijke duel uiteindelijk. Maar 1-0. Een duel wat eigenlijk net op Montje wie door de Huddewien en de Kjeld. Kaart, hè? Ja, dit is niet best. Dit zijn omstandigheden. Ja, je hoor je eigenlijk niet mee te voetballen met dit weer. De rest die blijft ook winnen, dus wij moeten ook blijven winnen. En ja, gewoon er is zo'n hele mooie opmerking toch, per week bekijken. En zo doen we het ook met z'n allen. Kriebelt het al? Ja, klopt. Van de kou op dit moment. Absoluut. Alles kriebelt bij mij. Het is echt gewoon niet leuk op dit moment. Dus, Nou ja, weet je wat het is? Het is voor de supporters is zo hartstikke mooi. En je moet ook wel het hoogste nastreven. Maar als jij 40 uur moet werken en je moet zaterdagochtend, ik zeg maar 10 uur weg en je komt zaterdags 10 uur thuis. En je komt bij Katwijk weg en je hebt 4-0 verloren. Dan denk je wel eens van, dan moet je 3,5 uur terug in de bus. Wat doe ik hier, toch?
Dus leven geen kampioenschap? Nou, wel kampioen, maar er zou misschien een regel kunnen komen van de KNVB dat we dan in deze klasse mogen blijven. Dat zou top wezen. Echt? Ja, dat meen ik echt. Maar ja, dat gaat natuurlijk niet gebeuren. Maar ja, als we kampioen worden, dan moeten we er ook heen. En dan gaan we ook ons stinkend best doen. Dus, Maar van Dijlaar, gewoon lekker in de H-klasse blijven. als het aan mij ligt kampioen worden en lekker in de hoofdklasse blijven. Zo is het. Prima antwoord van Arnold Hedder. Owen Snit zegt dat de nummer 2 SVZW ek woen en daar toch bloot het got 3 punten. Al had ONS nog wel een wedstrijd te goede. Komende sneun, dan spelen de Snitsers op een eind thuis Chin Flevo Boys en die wedstrijd begint ek om 6 uur. Harkemasse Boys spelen dit weekend al Chin Flevo Boys en ze wonen die wedstrijd met 3-1. En Harkemasse Boys zit nu op het 8e plak. Tak een weekend, dan spelen de Harkieten Chin Staphorst. Hij is pas zontje hier, maar de voetbalvroot leidt al onder zijn voeten. Revan Amin voetbalt in de jeugdopleiding van Heerenveen en zit al bij Oranje onder de zontje. En hij doet het zo goed dat een tal grote clubs achter hem aan zit. Het Engelse Arsenal had interesse, maar ook Anderlecht en PSV zag het wel zitten in Amin. Het talent zit dus voor een hele wichtige en ook voor een lastige kar aan het begin van zijn nog jonge carrière. Welkom. De familie Amin zit gezellig bij elkaar op een bank. Ze sammelen je haren voor een lange reis naar Limburg. Daar speelt Revan een wedstrijd met het Nederlands elftal voor spelers ontzandje. Omdat het waar in het zuiden net al te best liep, had zus Afien nog even contact met haar broer. Ik vroeg even of de wedstrijd nog doorging en hij zei tot nu toe wel. Dus, En hij speelt? Ja, hij wist de opstelling nog niet, maar de trainer had me wel verteld dat hij speelt. Voordat we die kant uitgaan, liet huid Amin uit de slipkamer van Revan nog zien. Daar staan een protte foto's onder oren uit de tijd dat hij nog bij Frisia in Leeuwarden speelde. Maar ik huid koe een aardig baltje traapje. Ik heb zelf een hoger niveau gespeeld in eigen land. Natuurlijk in Irak. Ik ben Koerd, kom uit Koerdistan. Maar ik heb een Eredivisie in Irak gespeeld. 7 jaar, maar nooit kampioen geweest. 1 keer derde plaats. 1 keer beker gewonnen. Revan had het dus net van een vreemde, maar hij waard al wel een PK kampioen. Onder oren met Heerenveen C1 2 als Revan met deze vrije trap onder basis zit van het kampioenschap. Waarom naar Joetedij, want het is tijd voor de lange autorit naar Limburg. Het is nou haast 15 jaar dat Khalid Amin met zijn gezin vlechtje maast uit Irak. Geen makkelijke tijd. Door de politiek en door de Saddam Hussein hebben we heel erg gehad. Dat was door de hele slechte situatie. Ik moet heel snel. Ik heb me gevlucht in Noord-Irak en Koerdistan naar een Turkije. Vanaf Turkije hier in Schiphol terechtgekomen. Dat is heel moeilijk. Dat de situatie wij hebben gehad, dat kan niet erger. Dat was zo erg. Maar ik wil niet ook herinneren die tijd. Laten we het maar over fleuriger zaken hebben. De voetbalcarrière van zoon Revan. Onderwijs hebben we mooi even tijd om het grote dilemma van de familie Amin aan te kaarten. Revan voetbalt nou bij Heerenveen, maar Arsenal, Anderlecht en PSV zitten achter hem aan. Voor mijzelf wil ik graag bij Heerenveen blijven. Is het dichtbij. Ik wil graag eens elke avond thuiskomen. Ik kan niet hem missen. Voor mij echt moeilijk. Ik vind ook te vroeg als hij weg naar een buitenland. Ik heb gehoord ook heel veel mensen naar een buitenland of zo vroeg ze hebben niet gehaald. Ik vind het ook Heerenveen een mooie club. Maar wij geven alleen advies, moet hij zelf kiezen. Dus wij gaan niet zeggen, moet jij zo doen of zo doen. Na 3,5 uur komen we aan in echt. Revan is dan al begonnen aan de warming-up. Hij maakt zelfs de karmaatje van zijn toekomst. Maar wat nou als hij kiest voor Arsenal? Moet de familie Amin dan opnieuw verhuizen naar een oorlog? Ik vind het ook moeilijk. Ja, ik woon 14 jaar in Leeuwarden, bijna 15 jaar. Dus wij zijn echt gewend in Friesland. Het is een heel mooie regio en een mooie stad. Je wilt niet nog een keer verhuizen? Nee, eigenlijk niet. Maar als blijft hij een paar jaren, dat kan hij zelf al. Als hij wil waarheen, dat maakt niet uit. De grote vraag is, wat vindt Revan zelfs? Wat wil hij en waar zoekt hij zijn toekomst? Bij Heerenveen gaat het goed, maar het buitenland lokt. Ja, tuurlijk. Het is aantrekkelijk. Maar je moet doen wat verstandig is. Want ik ben nog jong, denk ik. En
een grote club betekent niet betere ontwikkeling. En daar gaat het uiteindelijk om. Dus je kiest ervoor om nog wat langer bij Heerenveen te blijven? Ik heb het naar mijn zin, maar we zien wel wat er gebeurt. Je houdt je wel een beetje op de vlakte. Ja, ik kan nog niet echt keuzes maken. Ik denk dat ik die ook met mijn familie moet maken, wat het beste is. Wat ook prettig voelt, maar zoals ik zeg, ik heb het nu naar mijn zin bij Heerenveen. En we zien wel wat er van gaat komen. Rewan voetballt onopvallend, maar wel goed. Dat is zijn taak als verdedigende middenvelder. De wedstrijd tussen Nederland en Italië is spannend. Heitemem liep je bot mooi. Ja, beste man! Oh, joi. Nederland krijgt kans op kans, maar er wordt maar net scoort. Heitemem Amin wordt een gek op de tribune. Ah, ja, op de lijn weggehaald, man. Oeh. Op de lijn, hè? Ja, echt op de lijn weggehaald. De ouders van Rewan hopen dat haar zoon nog een skofje dicht bij haar in de buurt blijft. Ja, ik denk dat ik het ook het liefst heb. Want ja, je gaat naar huis, je hebt mama's eten weer en je kan weer lekker op je eigen bed slapen. Het is toch anders dan dat je ergens aankomt en je moet alles zelf doen en je mist je moeder. Ja! Oeh, weer man! Niet te geloven, man. Niet te geloven. Uiteindelijk wordt Rewan wisselen. Het staat nog 0-0 en Nederland moet winnen om naar het EK te gaan. Er worden meer risico's genomen. En als de wissel er maar te krijgen had of net, op het moment dat Rewan eruit is, scoort Italië. De dream van het EK spat uiteen, maar van Rewan bloedt een orendream gewoon oranje. Uiteindelijk droom ik op het hoogste podium en ik denk dat dat Champions League is. Ja, dat is nogal een droom. Dan is Arsenal een goede stap, of niet? Jawel, maar je moet die wel op een goede leeftijd maken, denk ik. Ja, maakt dat het ook zo moeilijk? Ja, natuurlijk. Het is wel aantrekkelijk. Maar ik denk dat je daar ook je familieleden voor hebt die dan de goede keuzes laten maken. Het wordt is onrewan, die met help van zijn familie in kwatten de knoop terughakken had, werd zijn sportieve tak omslaat. En dit weer de sport van Manje 24 maart. Nijwieken, dan ben we er weer. Maar ook bij u in de Nijsprogramma's op radio en televisie en vanzelfs op internet. Alle dagen omdenken van de Frieske sport. Dadelijk keer weer naar het Nijs in Joert. Van nou nog een hele gezellige jongen. Dag.